every moment passes by. But if I grab it, maybe it will stay for a while. Voor de 4e keer landde het Popronde Circus zondag in Venray. Op 11 locaties lieten aanstormende artiesten live hun kunsten horen. Begin 2016 ben ik gevraagd door de landelijke organisatie van het Popronde of Venray iets is, of er mogelijkheden waren in Venray. Want ze kenden mij, want ik heb er dus verslagen, interviews afgenomen voor Popronde artiesten in het verleden. Ze kenden mij en zodoende zijn ze bij mij uitgekomen. En ja, ik heb meteen ja gezegd, ik wil dat gewoon proberen. En het is zeker een succes gebleken. Het is eigenlijk een kroegentocht. Kroegentochten zijn altijd gezellig, maar dan met live muziek. Gewoon op elke hoek van de straat. Zelfs op een zondag, waar er normaal eigenlijk niks te doen is, zie je nu overal mensen lopen. Ja, het is vandaag een beetje miserig weer, maar toch staan alle kroegen vol. En dat vind ik wel een prestatie. Een van de bekende namen die op het podium te bewonderen was Joan Franka. Keep your hands to yourself, oh Lord. Why don't you run a little faster, no? Bad boy. Get your ass gone, get your ass gone, bad boy. Nou, ik ben hier zonder verwachtingen naartoe gegaan. Dat doe ik eigenlijk bij elke Popronde show. En vooral in steden waar ik nog nooit ben geweest. Popronde is helaas alweer bijna voorbij. Het is echt super snel gegaan. Maar we hebben heel erg veel gespeeld. Ik heb een band. En Popronde is echt heel erg leuk om te doen. De mensen waren stil bij de rustige liedjes en dansten mee bij de drukke liedjes. Ze waren heel erg bereid en involved. Dus dat was echt helemaal top. Echt top publiek. Ja. Does she give you the loving that you deserve? And are you happy with her? In februari komt ze met een nieuw album en aan het eind van deze maand wordt haar single gereleased. Elk liedje ontstaat op een eigen, unieke manier. Dat is elke keer verschillend, moet ik eerlijk zeggen. Ik heb zeg maar, elke telefoon heeft zo'n opnameapparaatje eigenlijk. En ik heb heel vaak gedurende de dag gewoon ineens ideeën of melodieën in mijn hoofd. En die neem ik dan op, maar heel mormelend, echt gewoon klinkt voor geen meter. En dan ga ik naar huis en dan ga ik dat uitwerken. En soms ga ik gewoon een beetje spelen en dan komt er gewoon de emotie van dat moment of iets wat ik heb meegemaakt naar boven. En dat wordt dan uiteindelijk een liedje, weet je. Sommige liedjes schrijf je soms in 10 minuten en andere liedjes schrijf je echt in, daar doe je 3 jaar over, weet je wel. Het is heel verschillend, ja. Volgend jaar kan het eerste lustrum van Popronde gevierd worden. De inschrijvingen van de artiesten, waaruit Gommans voor de jubileumeditie vervolgens zijn line-up kan maken, gaat binnenkort van start. Vanaf 1 december kunnen ze zich inschrijven, volgend jaar. De inschrijving duurt tot 1 maart. En dan wordt er uit al die inschrijvingen wordt er een preselectie gemaakt, dan weer een uiteindelijke selectie. Blijven er ongeveer 150 over, 140, 150. En daarmee mogen de coördinatoren, waaronder ik, naar alle locaties in Venray en in andere steden natuurlijk die deelnemen. Er moet natuurlijk 150 bands inluisteren elk jaar. Dat is best wel een operatie. En dan moet ik ook nog kijken wat past er bij de locaties. Maar inmiddels weet ik wel wat een beetje de voorkeuren zijn van de locaties. Maar er is altijd wel een mooi programma uit te maken en dat blijkt wel weer vandaag.